De start van het studiejaar voor de nieuwe studenten begon met een introductiedag. Zo kennen ze haar nieuwe stad beter kennen leren. Dit hier komt ik bij de introductiedag een recordtal studenten opdraven. Ja, we hadden vorig jaar 3000. Dit keer hebben we een extra groep erbij. We zitten nu op 3500 dit jaar. Een groot aantal van die nieuwe studenten hoopt het in Ljouwtek een studentenkamer te vinden. Ik woon nu in Alkmaar en 2 uur reizen is toch echt te veel. Hoe gaat de zoektocht? Ik heb maar 1 reactie teruggekregen tot nu toe. Ja, het is een beetje lastig zoeken. Ik heb gewoon Kamernet gekeken. Facebook is ook een site. En ja, dan reageer ik op dingen. En ik heb volgende week 2 instemmingen of bezichtigingen. Dus hopelijk krijg ik dan een kamer. Voor de kamers die het nou nog leeg staan, betaal je studenten de haatprijs. Dat de vraag elk jaar groter wordt, vernemen ze ik bij studentenmakelder Student Stay. Elk jaar zien we ook echt qua cijfers dat het aantal kamers dat wij verhuren ook stijgt. Heb je er wel plek voor? Nou, in eerste instantie hadden we er geen plek voor. We hebben best wel veel eenheden gehad. En toen is op een gegeven moment het idee ontstaan om deze toren te ontwikkelen. En nu creëren we onze eigen plekken. In Kwatten begint naast een nieuwe studentenflat de bouw van een tweede toer. En daar wordt ik al nagedacht door een derde exemplaar. Een derde toren, ja, die staat ook op de planning. Hoe dat zal gaan lopen, dat zal de toekomst uitwijzen. Maar op dit moment concreet is dat de startbouw van de tweede toren over 2 weken plaatsvindt. Maar daar gaan studenten die het nou een kamerziekje net zo vol aan. Toch is de situatie nog net dramatisch voor studenten die op ziek binnen. Het is alleen zo dat nu natuurlijk de mooiste kamers al verhuurd zijn. En op dit moment heb je inderdaad een klein deel van het aanbod is nog beschikbaar.